Hey YouTube, tof dat je kijkt naar een nieuwe review. Hubert Thomas opent met een fuck up. Een fuck up door mij. Sorry, dat was echt heel slecht. We hebben hier namelijk hopelijk leuk bier. Een pale ale, Two Chefs Brewing en Cloudwater Collaboration. Little Chef Pale Ale. In een 44 cl blik, 3,5% alcohol. One of a pair showcasing Nelson Sauvin. Little Chef was brewed in tandem with Big Chef. Think of it as the amuse-bouche, a teaser of what is to come. Soft-bodied, happily hazy, but gentler on the dank aroma and gooseberry notes than its big sibling. This single hop pale ale is a celebration of Nelson hops. Ik heb dit bier gekregen van Jari en een hele grote biermail. 24 bieren op één na allemaal blikken. En die is in de koelkast terechtgekomen en in de drukte en alles. En ik heb... Het is er gewoon tussendoor geschoten. Het bier is gecanned op 12 juli 22. Fresh before 12-11-22. Best before 12-1-23. Het is vandaag 16-1-23. I fucked up. Sorry, Jari. Dat is helemaal mijn schuld. Aan de andere kant wil ik er wel bij zeggen. Een pale ale met 6 maanden erop. Als die goed gebrouwen is, moet die gewoon nog goed te drinken zijn. Dus het is echt niet alsof hier het mis mee is. Maar een pale ale... Ja, het zal gewoon wat meer vervagen. Het zal niet op zijn hoogtepunt zitten. Dat weet ik zelf ook. Dus dit is gewoon een domme fout van mij. Maar ik ga het bier toch reviewen. Want ik heb hem van Jari gekregen. En ja, dan zo ben ik dan. Dus ik ga hem toch reviewen. Hashtag proper glassware. Dit is een van de tofste glazen die ik heb. Dit zat in het 10-year anniversary pack van Two Chefs Brewing. Two Chefs Brewing is echt een ondergewaardeerde brouwerij in Nederland. Ze maken echt superleuke bieren. En zo'n collaboration met Cloudwater is natuurlijk alleen maar gaaf. Nou, het bier ziet er eigenlijk nog steeds heel goed uit. Soms heb je wel eens van die pale ales, als ze te lang staan, dan worden ze echt een beetje te donker. Of IPA's of wat dan ook. Maar deze heeft nog echt die hele mooie vibrant, zacht gele kleur. Niks te donker of oranjes aan. Hashtag fucking dirty glassware. Ik heb dit glas net schoon gemaakt. Sorry. Ja, en een hele mooie witte schuimkraag. Inderdaad, licht hazy. Hij ziet er gewoon echt heel goed uit nog. En hij ruikt, van wat ik hier ruik, op zich nog steeds goed. Even shout-out to Two Chefs. Ik weet niet waar deze gebrouwen is, of die gebrouwen is bij Cloudwater. Als ik dit zo zie, is deze gebrouwen bij Cloudwater. Ik vind het heel gaaf dat er een canning date op staat. Dus Two Chefs en Cloudwater. Hell yes. Veel Nederlandse brouwerijen, het grootste gros van de Nederlandse brouwerijen, die allemaal een grote mond hebben over drink fresh, drink fresh, drink fresh. Maar niet de cojones hebben om erbij te zetten wat de canning date is. Dan moet je ook niet klagen over drink fresh. Als jij wilt dat je... Er zullen weinig brouwers zijn die dit zien, dat weet ik. Maar als je dit ziet van een van de grote onafhankelijke jongens. Die continu zeggen drink fresh, maar niet de canning date erop zetten. Ja, sorry. Dan vind ik ook gewoon... Als je dan op een gegeven moment je bier langs ziet komen, mensen klagen erover en je zegt, ja, maar hij is 9 maand oud. Hoe moeten wij dat weten? We moeten maar gokken naar de best buy date. Canning dates, people. Canning dates. Of bottling dates, wat je wilt. We gaan eens even kijken wat dit doet in de neus. Danky. Echt nog steeds danky. En je krijgt inderdaad... Dat Nelson Sauvin staat voor heel veel mensen bekend als een hop die heel veel aroma's mee kan geven richting een Sauvignon Blanc. Nelson Sauvin, Sauvignon Blanc. Oftewel een bepaalde druif, een bepaalde witte druif. Die ook net als sommige hoppen, en dat krijg je hier echt dat soort van kattenpis, danky, Buxus Bol aroma heeft. En dat heeft dit. Absoluut dat aroma. Dat wit fruit, dat kruisbes, dat licht, denky. Buxus Bol, katpis dingetje. En het zit er allemaal nog mooi impactvol in. Voor 6 maand is dit heel goed. Ik ken weinig brouwerijen op 6 maand die nog steeds zo impactvol zijn. Of tenminste, ik ken er genoeg, maar dat zijn vaak de mensen die alles goed onder controle hebben. Maar heel veel van die kleinere brouwerijen die dan zeggen, ja, maar hij is 4 maanden oud en hij is niet meer te hachelen. Dat is jouw schuld, je hebt bla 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 bla. Als hij na 4 maanden niet meer te hachelen is, en ik heb dit zo vaak gezegd, dan... Tenzij je hem heel slecht bewaard hebt, oké? Okay? Tenzij je dat blikje in de vensterbank hebt staan, waar continu licht en warmte verschillen en bla bla bla. Maar als jij een bier hebt gekocht met een maand oud en je hebt hem in de koelkast en je drinkt hem pas na 3 maanden, en je hebt hem continu in de koelkast laten staan,
En hij is na 4 maanden na kleining echt slecht. Dit ruikt nog steeds heel mooi. Er zit daaronder een soort van bitterheid. En dat Weedy Dankie dus. Dat Dankie, oh, dat kruisbes Dankie. Witte druif, kruisbes. Buxusbol, kattenpis ding, Dank. Heel kruidig prikkelend wat dat betreft. Hij komt er relatief droog over. Hij ruikt als een bier dat veel voller is dan maar 3,5%. Hij ruikt in dat opzicht absoluut impactvol. We gaan eens even een slok nemen. Het zal niet een super complex bier zijn. Het is natuurlijk een single hop. En als je weet wat je doet, kun je uit één hop heel veel aroma's krijgen. En zo goed naar voren laten komen. Maar het zal niet 15.000 verschillende dingen zijn die op je afkomen. Dus we gaan eens even kijken wat dit doet qua smaak. Jari, dankjewel jongen. Cheers. Fuck. Dat. Dank. Dank for fucking days. Dank voor deze. Mooi mondgevoel. Zeker voor zijn maar 3,5%. Drinkt het als 5,5. Mooie koolzuur. Mooi droog in de finish. En ja, ik kan heel veel willen vertellen over hoe die smaakt. Maar de smaak volgt het aroma. Witte druif, kruisbessen, buxusbol, kapi, dank. Ga maar door. Kruidig. Droog, zacht, smooth, nou ja, niet smooth als in, smooth niet als romig smooth, wanneer je een 8% dikke IPA hebt die heel romig smooth overkomt, maar smooth als in, drinkt gewoon lekker makkelijk weg. Dit is Danger Juice, maar eigenlijk ook weer niet, want het is maar 3,5%, maar je hebt zo 3-4 van die blikken weggetikt. Als ik al een nadeel vind, is dat hij iets te hoog in het koolzuur is. Misschien, want hij vervliegt heel snel in de mond. Maar dat is ook alles. En dit is echt een summer crusher. Dit is echt een summer crusher. En dit zou ik met alle plezier de hele zomer door in de koelkast willen hebben staan. Echt tree na tree na tree. En dan gaan er makkelijk 2 op een avond weg. En het mooiste is, 2 van deze op een avond. Je kan beter hier 2 van op een avond drinken dan 2 dikke stouts of dikke IPA's of dikke barley wines of wat dan ook. Weet je, het is mooi licht in alcohol. Het is verfrissend crisp. Hij is best crisp. Hij is niet crisp en clean. Hij is crisp en dirty. Als dat een beetje wat crisp als in krakelend op een of andere manier. Maar ook een beetje dirty, een beetje muddy. Weet je, je voelt wel wat in je moeilijk uit te leggen. Maar ik vind dit echt een leuk bier. Een gaaf bier. Een lekker bier. Een lekker bier. Hier word ik enthousiast van. Cloudwater, ik weet dat Cloudwater, ga maar eens opzoeken. Ik weet dat in Nederland heel veel mensen nog heel erg hypen over Cloudwater. In de UK, in de beer scene, hebben ze wat klappen gehad de laatste tijd. Niet iedereen is nog even enthousiast over ze. Maar kwalitatief gezien wil ik gewoon zeggen dat ik dit nog steeds, ik vind het een mooi bier. En dat hij met 6 maanden nog zo impactvol en vol en stevig en goed is, zegt gewoon wat over de kwaliteit. Het is gewoon goed gebrouwen. En na 6 maanden dit nog kunnen zijn, is gewoon fantastisch. Dat geeft gewoon kwaliteit. En Two Chefs weten ook wat ze doen wat dat betreft. Wat ik vermoed is dus dat dit wel gebrouwen is bij Cloudwater. Want als ik dit allemaal zo zie op het blik. Ten eerste omdat voor zover ik weet de canning line van Two Chefs op 33 cl staat. Misschien kunnen ze 44 gaan, maar heb ik volgens mij nog nooit gezien. Maar de hele label wat hierop staat is de laatste keer dat ik een... hoe heet dat? Een blik van Cloudwater in de hand gehad. Zag het er zo uit. En die van Two Chefs zien er heel anders uit qua label. Dus dit is voor zover ik weet bij hun gebrouw. Ik heb Big Chef gemist. Maar als Big Chef meer is van dit. En nog voller en intenser. Dan kan dat eigenlijk alleen maar een geniaal mooi bier zijn. Hier ben ik al helemaal happy mee. Jari, fantastisch dit jongen. Dankjewel. Ik ben helemaal blij. Ik ga hier nog even lekker van nagenieten. Ik pak even een ander bier voor. De derde, de laatste waarschijnlijk in de review sessie. En ga dan even lekker chill wat dingetjes doen. Dit is top spul. Top, top, top spul. Dankjewel jongen. En dat was het voor deze review. Vind je hem leuk? Klik op like. Vind je hem heel erg leuk? Klik op abonneer. Onder in de omschrijving volgens links naar andere social media. Link naar de Dutch Beer Collective. Link naar mysterybeer.nl. Laat wat comments achter. En ik zie jullie allemaal bij een volgende review. En tot dan. Proost.